het straks zal zijn, zal het niet meer zijn. Afgelopen brutaliteit van stilte, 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 stilte. Verwonde sprint richting verdwaling, over de daken heen die geen sprint meer reiken. Via stoepen en goten versplinteren we ons samen zijn. Is dit dan het tempo waarop we eeuwig dansen kunnen? Geeft geen gordijn dan meer de tijd aan waarop we ademen moeten? Zal dit verdronken slapen nog leren zwemmen? Of is sterven aan de oppervlakte geboren? En zullen wij dus, zoals zoveelen, met uitsterven bedreigd verder leven? Geen dag waarin wij verblijven gaat niet voorbij. Geen nacht waarin wij ontwijken slaapt zonder dromen. Ik ben hier. Wie komt ons halen? Zwaarwater te toeteren, eens wij de onzichtbare grens overschrijden. Zullen we voor altijd pixels blijven? Of zal ons vlees en bloed wars van elke statistiek dagenlang nachten in kerstverse ochtenden laten blijken? Uitverkoren, zelfgekozen tijdverlies terugwinnen. Vooralsnog ben jij daar. Wanneer kom je mijn code herschrijven? Zodat ik sprekend op jou van vorm veranderen kan. Zodat ik sprekend op jou van vorm veranderen kan. Zodat ik sprekend op jou van vorm veranderen kan. Ongezien overal opduiken als een virus. Tegelijk en overzichtelijk tot aan. Deze dagen niet mogen achter ons laten als slechts een waan van de dagvirus. Dat wij het erover eens mogen zijn dat het beter is om nadien niet meer als voorheen. Niet meer als voorheen. En voor wie eraan twijfelt, sloophamers van liefde en passie zullen wij op zak hebben om de argwaan aan stukken te slaan. Op kruispunten toesnellend, door rood stormend, zullen wij elkander minutenlang adembenemend vastpakken, omhelzen en nog eens, en als nooit tevoren, uitgelaten kussen, mijn vriend, mijn vriendin, mijn helden.
en wij zullen toekijken naar elkanders toekijken. De dauw op de lippen zullen wij ochtendgloren niet meer laten passeren. Dagenlang zullen wij zingen, urenlang zullen wij extatisch dansen. Minutenlang zullen wij ogen dichtknijpen uit volle borst. Secondenlang zullen wij zorgeloos knipogen. Fracties zullen wij geluk voelen als nooit tevoren. Dagenlang, dagenlang zullen wij vervolgens zelf kiezen om andermaal niet meer te moeten. Voorrecht nu, niet via streams, vooraf opgenomen of via onze Instagram. Tranen zullen rollen, adem zal stokken, hoofden zullen in nekken worden gegooid, lippen stukgebeten. En ja, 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 hier en daar zal nog wel eens worden verwezen naar de coronacarantaine als de beste tijd van het leven. Maar ten lange leste zullen wij alle rangen sluiten, omdat wij ervoor gekozen hebben in het niet anders kunnen dat zij aan zij beter is dan elk voor zich. Nooit meer zullen wij ons zo laten vangen. Nooit meer zullen wij ons zo laten vangen. Dat zou uw credo moeten zijn, eerst ge terug op adem gekomen zijt. Nooit meer zullen wij ons zo laten vangen. Helden kies je niet. Helden laten zich niet zot maken. Helden beleven altijd de tijd van hun leven. Helden zijn zichzelf. Helden zijn helden. Helden zijn...